Sint. Ja, hier is het. Maar kun je toch in een lab onderhoed? Dus... Ja. Kijk toch. Grappa bij de poesie, geweldig! Ik heb dat gezien! Dan had het dan Super! Super! Nee, te filmen! De man, hè? De man! Daar is iemand van Bergen langs gegaan. Die zei, mam, zie een heupje? Een nummer vroeg met. Mama is 90, dus dat geen niet. Die vlijvaardig. Die was op gisteren. Die was op. En toen hebben we, nee, mama in de loop gezeten. Super hè! Dat mens wil altijd mee met chemie. 90 jaar! Wat wil ze dan hè? Dus voor zeggen mam, schiet een heupje en vernemen de gemeente hè? Dus we nemen mee! Hebben voorbij juist hè? Natuurlijk, altijd hè! Maar geen overal met hè? Maar nu gaan we gaan eten, want we hebben een beetje honger. Heb je geen bezig nu? Ja, dat gaan we niet eten hè. Dat is een reliquie. Dat is een reliquie. Maar het is wel erg gezellig ja.